Vandaag vieren we de laatste schooldag op school. Schooljaar 2016-17 zit er weer op en als thema hebben we dit jaar Wild West. Dus veel kinderen zijn verkleed als cowboy, indiaan. Er is indianenmuziek, ze maken totempalen. En natuurlijk zijn er ook wat spelletjes voor de kinderen, zoals de waterglijbaan hier net achter me. We nemen straks weer afscheid van een klas. En groep 8 die afscheid neemt. Dat is altijd toch een beetje bijzonder. Verder was het voor ons het eerste hele schooljaar in het nieuwe gebouw. Dus dat is dan toch ook weer bijzonder. En ja, zoals elk schooljaar is het een druk schooljaar geweest. Er is veel werk gedaan is door de meesters en de juffen. Ook door de mensen van de activiteitencommissie die vandaag ook weer druk in de weer zijn. En kinderen hebben natuurlijk weer super veel geleerd. Worden we gefilmd?